Welkom bij Scheldemondig. In deze aflevering iets speciaals. We hebben namelijk de burgemeester te gast. En ik hoor u denken, alweer. Dus zo speciaal is dat niet. Wel speciaal is dat we haar hebben uitgenodigd in de rol van voorzitter van het college van BNW. En dat is waarschijnlijk het meest speciale, met die gemeenteraadsverkiezingen voor de deur. De verkiezingen van 22. Er wordt wel gezegd dat ook op lokaal niveau de uitslag van deze verkiezingen wel eens heel bepalend kunnen zijn voor een visie op langere termijn. Om wat duidelijkheid te geven in hoe nu uiteindelijk die verkiezingen precies verlopen, hoe ze georganiseerd zijn en wat daarin dan de rol, zo daar een rol is, van de burgemeester is, dat hopen we vanavond aan de weet te komen. Mevrouw Vermu, burgemeester, hartelijk welkom. Dank u wel, graag gedaan. Dat worden uw tweede verkiezingen. Dit worden mijn tweede verkiezingen in de gemeente Sluis. Ja. Ik was 4 jaar geleden, nog niet zo heel lang, burgemeester van Sluis. Ja. Dat was de eerste keer en nu de tweede keer, klopt. En nu is de tweede keer. Ja. Even teruggaan naar de vorige gemeente waar u burgemeester... Het was niet de eerste gemeente. De eerste gemeente was de gemeente Kranendonk was het, ja, in Zuidoost-Brabant. Ja. Zeker, ja. Daar heb ik ook een keer gemeenteraadsverkiezingen meegemaakt. Ja. En nu ook. Ja, elke verkiezing is toch weer net anders. Ja. Het is sowieso een hele belangrijk iets voor de gemeente natuurlijk. Om elke 4 jaar weer alle mensen die mogen stemmen hun stem uit te laten brengen. We hopen natuurlijk dat de opkomst ook goed is. Dat mensen ook echt hun stem uitbrengen. Maar als burgemeester begeleid je natuurlijk het proces van de verkiezingen. Ja, hè? daar komen we straks, denk ik, nog uitgebreid komt dat ter sprake. Om nog even terug naar Kranendonk te gaan, om voor de kijkers dat iets beter te situeren. Plaatsen, maar Kranendonk is een naam, het is ook een buurtschap als het ware, ginds. Maar u zit rond de plaatsen, Budel, Maarhezen. Ja, Maarhezen. Als je over de A2 rijdt vanaf Eindhoven naar Maastricht, dan kom je er dwars doorheen, zeg ik dan. Ja. En het was ook een grensgemeente, grenzen ook aan België. Onder Eindhoven, zijn ten zuidoosten van Eindhoven. Het grenst ook aan Limburg. Dus het was echt een grensgemeente met België, maar ook met de provincie Limburg. Ja. Komt u nog wel eens terug daar in de gemeente? Ik kom daar nog wel eens terug. We hebben daar nog vrienden. Die zijn onlangs ook weer bij ons op bezoek geweest. Ja. En op zich ook een hele mooie gemeente. En ik heb daar ook weer veel geleerd en veel mensen mogen ontmoeten. U bent daar weggegaan. Dan was je 6 jaar burgemeester of net voor het verstrijken van net de periode? voor het 5,5 jaar. 5,5 jaar. Dus je hebt eigenlijk de periode van 6 jaar niet afgemaakt? Nee, zeker. Dat is niet altijd zo. Nee. Want dat is het bijzondere in Nederland natuurlijk. Je hebt de verkiezingen van de gemeenteraad elke 4 jaar. Maar als burgemeester heb je een periode van 6 jaar. Dus dat overlapt elkaar. Dat je die periode niet volgemaakt hebt, had dat te maken met de trek terug naar de provincie of zo? Of? Nee, nou kijk, als je natuurlijk je herbenoeming ingaat, dan denk je van tevoren wel na van wil ik nu nog een periode daar of wil ik nog een keer wat anders? Ja. En op dat moment kwam de vacature van Sluis voorbij. En toen dacht ik, dat is toch wel interessant. Als je nog een keer een stap wil maken, dat doe je niet als je 65 bent, bij wijze van spreken. Nee, dan moet je op tijd doen. Nee. Maar je hebt daar met plezier gewerkt. Zeker, heel veel plezier. Ik heb er ook veel geleerd. Ja. En het is natuurlijk toch weer iets anders dan Zeeland, Brabant. Ja. Dus het was voor mij ook wel een mooie mogelijkheid om je netwerk ook weer op te bouwen in het Brabant. Ja. Je zegt, we hebben nog vrienden en kennissen, ginds nog. De naam Diel Feyen en Johan Matthijssen. Zeg je dat wat? Ja, die ken ik zeker. Ja, die ken ik zeker. In welke hoedanigheid? Ik ken ze persoonlijk ook. Johan Matthijssen had een schoenenwinkel in Budel. En Diel Feyen is natuurlijk wel bekend als Junt. Dat was een figuur in Budel die het plat dialect bijvoorbeeld de carnaval... bekende tompraten. Maar ook, ik ben nog een keer geweest op haar afscheidstournee, toen ze afscheid namen als Junt.
Ja, we hebben hier een duo gehad die in Rondje West altijd column schreef. Dat was Sakker en Ariaan. Wat ik begrepen heb, dat waren een beetje de Sakker en Ariaan. Die dus ook de politiek op de korrel namen. Ja, ja. Bent u wel eens op de korrel genomen? Gens? Ja hoor, zeker. Ja, En ja. ik kreeg elk jaar een hele mooie brief van Junt. Ja, maar wel altijd met veel plezier gelezen. Ja, zeker. Ja, nooit vervelend geweest. Ja. Ja. Uw hobby ligt in de sport, fietsen. Ja, klopt. Ja, dat mag ik graag doen. Ja, maar je zegt, ik heb daar met plezier gewerkt in Kranendonk. Maar om even bij dat fietsen te blijven. U bent letterlijk door uw collega's, de wethouders, de gemeente uitgefietst. Ja. Maar dat staat niet symbolisch dat ze zeggen van, wegwezen. Nee hoor. Fietsen deden we daar ook inderdaad. Dat is ook een onderdeel natuurlijk van je hobby. Ja. En ook een hele mooie manier om mensen te ontmoeten. Ja, zo is het ook. Ja. Dat is nu in de gemeente Sluis ook. Hè. Ik mag graag fietsen in het dorp waar ik woon of in IJsendijken. Ja. En dat is altijd gezellig met de club op stap. En je hoort weer wat, je praat wat. En dat is een gemoedelijke manier om mensen te spreken. En dat doe je wekelijks, heb ik begrepen? Als het enigszins kan wel. Ja, als het een beetje weer is. En dat is gemengd met de mannen? Ja, mannen en vrouwen samen. Ja. En dan is het natuurlijk belangrijk dat je een grote, brede man uitzoekt die voor je fietst. Kun je dus uit de wind fietsen. Hè? Ja, dat kon ik net zeggen. Dat als je waarschijnlijk nu aan iemand van de mannen vraagt van wat is het plezier aan, wat is het leuk aan het fietsen in IJsdijken, dat hij zegt ik hou de burgemeester uit de wind. Ja, precies. Ja. Nou, en het is natuurlijk ook heel gezellig om na afloop van een mooie fietstocht een drankje te doen. Op het terras of in het café. Ja, dus zeker gezellig. Ja. En sportief. En het maakt je hoofd leeg, zeg ik dan. Je bent even met andere dingen bezig dan met je werk. Even het bruggetje makend vanuit de wind houden. Bent u als burgemeester wel eens, in de politiek wel eens, dat we zeggen van nou, ik vond het wel fijn dat ik even uit de wind werd gehouden? Zonder daar voorbeelden voor te noemen. Maar die situaties... Ja, ik denk dat het altijd belangrijk is in de politiek dat je, als je een discussie hebt met elkaar, en dat het niet over de persoon zelf gaat, maar over de inhoud van jouw boodschap, wat iemand daarvan vindt. Ja. En dat is ook een rol als voorzitter van de gemeenteraad, waar sommige debatten behoorlijk fel kunnen zijn. Dat hoort er ook bij. Maar dan zeg ik altijd, het gaat over de inhoud van de boodschap en het debat en niet over de persoon die het uitspreekt. We moeten het wel hebben over de inhoud met elkaar. Ja. En de bedoeling is natuurlijk dat je daar als gemeente ook beter van wordt. Hè? Dat er een besluit uitrolt dat gedragen is. U noemt zelf al, u bent voorzitter van de gemeenteraad, maar ook voorzitter van het college van BMW. Maar na de verkiezingen, de aanloop daar naartoe, heb je daar als burgemeester nog een rol in? Nee. Het is zo, de politieke partijen die zijn in die zin aan zet. Hè. Die vormen zichzelf, die melden zich aan als politieke partij van ik wil meedoen met de verkiezingen. Dat wordt natuurlijk getoetst en gecheckt of die partij ook voldoet aan de voorwaarden van lidmaatschap en openbaarheid, inschrijving. Mensen die op een lijst staan, dat wordt gecheckt of die mensen hier woonachtig zijn. Of bereid zijn eventueel hier te gaan wonen. Of al hun gegevens kloppen. In die zin wel. Maar verder is het echt aan de politieke partijen om zich aan te melden. En als burgemeester heb je daar juist geen rol in. Je staat boven de politieke partijen. Ik zeg wel eens, we hebben 19 raadsleden in de gemeente Sluis. En alle 19 raadsleden zijn me even lief. Ja. Dus dat is ook juist belangrijk in ons systeem in Nederland. Dat je als burgemeester geen onderdeel uitmaakt van de politiek en boven die partijen ook staat. Dus om het voor de kijkers en de toekomstige mensen die gaan stemmen duidelijk te krijgen. Wanneer dan al die formaliteiten is voldaan, dan is uw rol gewoon uitgespeeld en is de volgende zet nog ineens aan de toekomstige raad, maar aan de kiezer. Ja, dat is echt aan de kiezer. Dus op 16 maart hebben we verkiezingen. Ja, en daar heb u geen enkele invloed op. Nee. Zelfs als u zou willen. Ja, nee, maar dat zou ik ook niet willen. Dus de politieke partijen hebben zich aangemeld. En nu in dit geval 9 politieke partijen die meedoen. Ja.
Nou, die mensen die daarop komen, daar heb ik ook verder geen enkel invloed op hoe of wat. Dat zou ik ook niet willen. Nee. Nou ja, dan is het maar weer afwachten welke partijen worden de grootste, de kleinste, op wie stemt men. Ja, ja. Zijn er mensen met voorkeurstemmen die naar voren komen. Ja. Dus ik heb nu 19 raadsleden waar ik voorzitter van mag zijn in de gemeenteraad. En ik moet maar afwachten na de verkiezingen of dat dezelfde mensen, andere mensen zijn. Ja, dat is aan de kiezer. Kijk, maar u hebt natuurlijk deze coalitie en deze raadsleden, deze raad 4 jaar meegemaakt. Je leert de mensen dus kennen, niet alleen persoonlijk, maar ook hoe ze in de politiek, hoe ze met beleid omgaan, hoe ze met elkaar debatteren, hoe de besluiten worden genomen. Dan heb je daar denk ik toch een tijd voor nodig om daar inzicht in te krijgen. Dat lijkt me dan zo moeilijk. Je moet nou weer maar afwachten, om het maar eens even kort door de bocht te zeggen. U moet maar afwachten wat u straks weer op uw bordje krijgt. Dat is ook zo. Ja, en dat is zeker. Kijk, van de raadsleden is 1. En daarnaast heb je natuurlijk het college met de wethouders. Hè. Daar ben ik ook voorzitter van. Dus dat betekent elke dinsdagochtend om 9 uur hebben wij een collegevergadering. Van 9 tot vaak 1 uur. En daar komen alle voorstellen voorbij. En ja, de wethouders, ieder vanuit hun eigen portefeuille, die hebben dan, nou, daar heb je een gesprek mee met z'n allen om te overleggen wat vinden wij van die voorstellen. Ik mag dat dan begeleiden, maar uiteindelijk gaan de wethouders natuurlijk vooral over datgene wat ze vinden dat er zou moeten gebeuren. En het is ook maar weer afwachten na 16 maart wie er als wethouder bij mij aan tafel komt. Dus ik zeg wel eens bij de verkiezingen ben ik in ieder geval de constante factor. Ja. Maar verder is het voor mij afwachten. Ja, maar het enige geruststellende voor u is dan van nou, noem het maar het plus van sluis. Ja. Ik zit erin in ieder geval. Maar dat lijkt me toch vrij spannend, want wie je dan weer gaat krijgen. Ja, belangrijk van welke collega's krijg je aan tafel en hoe gaat die samenwerking dan in zijn werk en hoe deskundig is men. Ja. Heeft men al veel ervaring of kennis of juist niet? Nee. Nou zijn daar gelukkig ook wel cursussen voor natuurlijk en mogelijkheden om bij te scholen. Zowel voor wethouders als voor raadsleden. Ook voor burgemeesters overigens. Ik heb ook nog elk jaar een aantal cursussen die ik volg om bij te scholen. Dat is wel belangrijk, hè? Dat je op de hoogte bent en blijft. Dat lijkt duidelijk dan zoals u het geschetst hebt. Waarschijnlijk voor de kijker ook. De burgemeester staat boven de partijen. Maar tussentijds kan het gebeuren, en is het ook gebeurd, dat er tussentijds afscheid wordt genomen van, om wat voor reden dan ook, van een wethouder. Ja. Er gaat dus uit dat college gaan er 2 mensen. Dan denk ik, wanneer ik dat van buitenaf zo, en je leest dat dan in de media, er wordt dan alles uitgemeten en redenen en ook. Maar los daarvan, dan heb ik altijd het idee van, die mensen zijn gewoon ergens aan begonnen met een ambitie, met hele goede bedoelingen. Ja. En op de een of andere manier halen we ze dan, om maar in fietstermen te blijven, de eindstreep niet. Ja. Hè? Ja. Is het dan zo dat... Wat doet dat bijvoorbeeld ook met een burgemeester die daar toch voor? Je bent ook teamleider. Ja. Dat je dan zegt van nou jongens, dit was het dan, heel formeel. Dus of zeg je van nou, er zijn dan ook nog best een paar gesprekken. Ja, vaak wel. Vaak heb je natuurlijk, je hebt natuurlijk meestal vooraf al wel gesprekken. Maar uiteindelijk is dat natuurlijk ook iets. Een wethouder is door zijn of haar partij naar voren geschoven. Ja. Dus het is dan aan zijn of haar partij, die kan daar iets van vinden. Ja. Maar de andere partijen kunnen daar ook iets van vinden. Ja, hè? Ja. Dus ook daar zit je toch weer meer als burgemeester in het menselijke contact. Ja. Van wat doet dat met jou als mens. Hè? Want dat doet natuurlijk iets met jou als mens. Ja, als wethouder en je hebt die ambitie om redenen die je zelf misschien niet helemaal kan begrijpen. Maar je moet toch afscheid nemen. Hè? Dat doet ook wat met jou als mens. Nou, dat is dan wel natuurlijk, daar heb ik dan wel oog en aandacht voor. Ja, hè? Ja. Vaak heb ik dan nadien nog eens een keer een gesprekje. Ga ik een keer even koffie drinken. Want dat is dan toch voor sommige mensen niet de bedoeling geweest. Sommigen wel, maar niet altijd. Nee. Ja. Zegt u, naast het ambtelijke allemaal, waar je rekening mee moet houden, dat zijn dan ook die dingen, het lief en leed. Ook met ik noem het gewoon teamgenoten. Ja. Waar je zegt, wanneer je dat ook op een beetje waardige manier kunt afsluiten. Warm persoonlijk,
dat is toch ook een stukje voldoening in het uitoefenen van mijn ambt. Ja, zeker. Ja. Ja, ik zeg wel eens, er is volgens mij geen één vak wat zo afwisselend is als het vak van de burgemeester. Ik denk dat heel veel mensen niet precies snappen wat ik daarmee bedoel, maar het is echt wel heel afwisselend. Hè? Je bent er inderdaad, je bent voorzitter van een college, die elke dinsdag sowieso vergadert. Tussendoor hebben we nog heel vaak telefonisch contact over dingen die we afgesproken hebben. Van, nou, hoe zit die erin? Hoe zit die erin? Hoe zit die? Wat gaan we doen? Wat gaan we niet doen? Nou, dan heb je natuurlijk als voorzitter van de raad met al die verschillende politieke partijen. Nou, daar heb je ook contact mee. Soms ook via een mail of via app. Of ik heb een vraag. Of burgemeester, ik snap het niet. Hoe zit het met dit? Ja. En daarnaast heb je natuurlijk met je inwoners en ja, met alle betrokkenen contact. Dus, het is en dat doe je inderdaad in lief situaties, noem ik het dan even. Bijvoorbeeld, ik noem maar even als burgemeester, mag je 100-jarigen bezoeken of 60-jarige huwden of 65-jarige huwden. Maar je bent er ook als er iets ernstigs gebeurt. Bijvoorbeeld een brand met hele vervelende afloop of een ernstig auto-ongeluk. Ja. Waar je even contact hebt met naasten of met familieleden of nou ja, anderszins. Ja. Dat zijn dingen die, denk iedereen in elk beroep toch dingen heeft. En er wordt al zo vaak gezegd, ja, daar moet je professioneel in staan en die nemen niet mee naar huis. Maar is het politiek gezien? Zijn er ook situaties van, dat je zegt van kijk, je probeert boven die partij te staan. Je hebt toch, ik hoop daar straks op terug te komen, die eigen zware portefeuille. Er worden afspraken gemaakt. Ja, hoe komt het inderdaad? Komt het wel, komt het niet? Dat je zegt van nou, eigenlijk denken dat die kant uit gaat. Plotseling is daar een debat en dan blijkt er toch een kasseienstrook in te zitten. Dat de burgemeester dan thuis komt en denkt van, nou moet ik eens even stoom afblazen. Ja, kijk, ik zeg altijd, ieder mens, dat heeft ieder mens, die heeft natuurlijk een bepaalde mening over dingen die gebeuren. Dat heb ik ook, dat is ook heel menselijk, denk ik. Maar je bent wel professioneel genoeg om te zeggen, ja, als de raad zegt, we gaan naar links of we gaan naar rechts of we willen rechtdoor, welke kant ook. Ja, dat is aan de raad. Hè? Dus dat is ook voor de raadsleden een hele belangrijke rol. Ik zeg wel, als raadslid ben je natuurlijk namens een bepaalde politieke partij. Met de verkiezingen zien we dat. Maar je bent ook raadslid van iedereen. Ja. Op het moment dat je gekozen bent, dan heb je de eed of de belofte afgelegd. En dan ben je van iedereen. Dus dan moet je het algemene belang van heel de gemeente Sluis in acht nemen. En ja, daar moet ik dan ook respect voor hebben. Als er een besluit valt, ja, dan is dat aan de raad. Ja. En daar kan ik, natuurlijk vind ik daar ook wel eens iets van. Ja. Maar dat is niet aan mij om daar een uitspraak over te doen. Nee. Dat is dan echt het democratisch genomen besluit van de meerderheid van de raad. Ja. Zoals u het verwoordt, heb ik ook het idee dat u genoeg ervaring hebt en daar zeg maar in geworteld bent van hoe je daarmee om moet gaan. Zonder misschien direct voorbeelden te noemen. Maar kunnen u zich voorstellen dat je toch dilemma's hebt dat je zegt van kijk, dan kan de hele raad of de hele gemeente kan dit vinden. Ja. Misschien dat die op het ethisch vlak liggen. Maar wanneer ik hier, want wanneer in iets is besloten, ook al is het een wethoudersportefeuille, heb ik begrepen, is het altijd de verantwoordelijkheid van het gehele college. Dat u zegt, we kunnen toch, daar zou een grens kunnen liggen. Dat ik zeg, nu moet ik echt, dit kan ik gewoon met mezelf. Ja, als iets in strijd is met de wet, dan is het ook een taak van de burgemeester om dat van tevoren natuurlijk te melden. Van, hé, wacht even, dames en heren, we gaan hier een kant op die in strijd met de wet zou kunnen zijn. En dan vind ik het ook mijn taak om dat aan te kondigen. En dat zit ook in de taakomschrijving van de burgemeester natuurlijk. Ja. Want je moet er in acht nemen dat de genomen besluiten van de raad niet in strijd zijn met de wet. Ja. En dat is wel mijn rol. Dus ik kan af en toe, probeer ik in ieder geval mensen ook een spiegel voor te houden. Ja. Of eens even van, het gaat nu die kant op, maar hebben jullie daar ook aan gedacht? Ja, dat is wel mijn rol om mensen bewust te maken van de keus die ze maken. Maar dan nog blijft het uiteindelijk wel de keus van het collegelid of van het college of van de raad. En niet mijn besluit. Hè? Over de spiegel voorhouden. U probeert dan mensen de spiegel voor te houden.
Wordt de burgemeester wel eens de spiegel voorgehouden? Ja, zeker. Ja, toch? Zeker, ja, Ja. gelukkig wel. Ja. Ja, Ja, ik heb natuurlijk ook regelmatig een functioneringsgesprek Ja. met, dat is volgens mij 1 keer in de 2 jaar, met alle fractievoorzitters van de gemeenteraad. En daar worden alle punten even afgelopen van de afgelopen 2 jaar van nou, wat vinden we ervan? Ik heb ook de mogelijkheid om daarop te reflecteren. Dus ja, dat vindt zeker plaats. Ja, Ja. dat is in elke gemeente overigens hoor. Ja. Als u het goed vindt, wil ik toch even naar uw portefeuille. Waarschijnlijk voor de burgemeester de meest zware en verantwoordelijke. Orde en veiligheid. Ja. Als we zien hoe nu alles zich een beetje in de samenleving... we hebben het alleen nog maar over het verbale, de debatten. Waar we zelfs tot in Den Haag de voorbeelden van zien. Ondanks alle goedbedoelende oproepen. Die verharding in de samenleving en zo. Mensen wel of niet meer eens zijn met regels. Is dat niet een heel erg zware portefeuille geworden? Ja, kijk, openbare orde en veiligheid, dat gaat vooral natuurlijk om verstoring van de openbare orde. Hè? De voorbeelden die u noemt, dat zit meer op het vlak van ja, de verharding en nou ja, bijvoorbeeld op sociale media. Hè? Dat is altijd heel makkelijk, hè? Van achter een computer schrijf ik iets op. En op het moment dat je mensen elkaar ontmoeten, dan is het vaak al weer heel anders. Dat doe ik soms ook met mensen die op sociale media van alles uiten, het gesprek aangaan. En dan vaak hoor ik dan, ja, maar dat was zo niet bedoeld. Dus ja, dat zie je natuurlijk in heel de samenleving. Dan denk ik dat het in Zeeland in zijn algemeenheid en in Vlaanderen nog relatief rustig is. Als je dat vergelijkt met heel veel collega's uit de landen die ik dan zo spreek. Zou dat echt zo zijn in verhouding? Want hij zegt, wij hier nog vrij rustig. Ja, dat is echt... Maar we zeggen mensen kennen elkaar vaak. Zeg dat het hier ook wat toegenomen is. Ja. Hè? Ja. Maar als we een aantal jaren teruggaan, dan was het in de Randstad, in de grote steden, was het ook wat rustiger. Ja, maar het gaat hier wel mee. Het zijn wel in verhouding. Ja. Hè? Dus, ja, daarom is het ook altijd heel belangrijk dat je als gemeente, hè, maar ook mensen in allerlei verenigingen en waar mensen elkaar ontmoeten, het daar ook bespreekbaar maken. Ja. Als er iets misgaat, dat mensen niet direct de bocht uitvliegen, noem ik het dan maar even. Maar ook echt elkaar weer opzoeken van, joh, wat was dat nou? Hè? Kunnen we er eens even op een ander moment over hebben? Ja. Ja, dan wil ik toch nog even, als u het goed vindt, terug naar die dilemma's. We hebben het over die verharding in die samenleving en dan hadden we het over het verbale gedeelte. U noemde de sociale media. Maar die sociale media die leiden er ook wel toe dat mensen tegen regels zijn. We gaan, voor mij hoeft de mensen niet dat hele uitgebreide coronapakket, maar het is een voorbeeld wat leeft, wat heel actueel is. Dan komt u toch op een punt waarvan ik gewoon denk dat u nu verschilt van andere burgemeesters die enorm te doen hebben met die sectoren, met name horeca-evenementen, maar met die sectoren die in je samenleving hard getroffen worden, door die maatregelen. Ja. Daar alle begrip voor hebt. Maar aan de andere kant, wanneer daar demonstraties komen, mensen zeggen we gaan ons niet aan die regels houden, aan de ene kant heb je begrip voor die mensen en dat is dat het dilemma. Ja. Maar je moet wel naar die mensen toe, jongens, luister, ik begrijp jullie, maar wat is nog begrijpen voor een ondernemer, terwijl je moet zeggen van, maar ik kom wel handhaven. Ja. Ik denk dat je daar ook geen misverstand over moet laten bestaan. Kijk, in Nederland is het zo, de Rijksoverheid die maakt de wetten. Hè? Dat is in de Tweede Kamer wordt dat uitgebreid bediscussieerd. En als daar een meerderheid is, dan is dat de wet. En als gemeentebestuurder, dus zowel de burgemeester, maar ook de wethouders, maar ook de raadsleden, die verklaren bij hun installatie, of dat is straks bij de nieuwe gemeenteraad ook, dat zij getrouw zijn aan de wetten zoals die in ons land gelden. Ja. En dat is wel onze taak en onze plicht om dat ook te blijven doen. Ja. Maar daarnaast kun je natuurlijk zeker begrip hebben, en zeker in een grensregio als de onze, waar een aantal kilometers verderop in België de regels weer anders zijn, dan is dat ontzettend zuur voor de ondernemers bij ons. Ja. En dat begrip tonen, dat snapt volgens mij elke ondernemer als je zegt,
Ik leef met jullie mee, ik zoek het contact op. Ik probeer ook te lobbyen in Den Haag om die signalen als burgemeester samen met andere burgemeesters in Den Haag ook neer te leggen. Dat snapt iedereen. Maar dat wil niet zeggen dat het een vrijbrief is om dan maar de wetten overboord te gooien. Ja, dat kan natuurlijk niet. Nee. Wanneer je het allemaal een beetje voelt, hoe je collega's elders daar ook mee omgaan en soms landelijk de platen natuurlijk een beetje af en toe uitspringt, maar er zijn er meerdere. Aan de ene kant dat begrip, aan de andere kant gewoon die wet handhaven. Zijn er dan ook niet momentjes dat je gewoon als college, noem ik het dan maar even, zegt van kijk, wij mogen niet over de lijntjes kleuren, maar met een beetje creativiteit tot op het lijntje kleuren? Nou, ik denk dat heb je die mogelijkheid? Nou, ik denk dat het belangrijkste is dat je daar maar helder en transparant over bent. En dat de regels in de ene kern of in de ene gemeente niet anders zijn dan in de andere gemeente. En daar stemmen we natuurlijk in Zeeuws-Breed ook heel veel af. Hè? Want ja, anders krijg je natuurlijk, dan gaan mensen heel snel naar elkaar wijzen. Dat doen ze nu al. Hè? Ik krijg bijna wekelijks e-mail of telefoon van mensen die zeggen ja, maar dit mag niet, maar mijn buurman die doet dat wel. Ja. En de buurman die zegt dan vervolgens van zo over en weer van elkaar. Dan kom je in een toch op glad ijs, noem ik het dan maar even. Dus je kunt daar maar beter heel duidelijk in zijn. Ja, dus niet over de lijntjes kleuren. Nee, niet over de lijntjes. We hebben natuurlijk over de lijntjes gekleurd met z'n allen. Toen we zeiden van nou in dat weekend nou wij snappen dat de horeca en de detailhandel open gaat. Maar dat was meer een soort demonstratie van heb oog en oor voor onze noden. Hè? Ja. Over deze onderwerpen kunnen we eigenlijk wel 2 uur vullen, maar we zijn ook een beetje gebonden aan de tijd voor uitzending voor de collega's. Ik heb er nog wel een paar punten, maar misschien zijn ze toch een beetje samen te brengen. Want we zijn gestart met het belang van de verkiezingen. Dan pak ik het tweede woningbeleid, de huisvesting. Aan de andere kant een gemeente die zich inzet met promotie naar jongeren. Ga lekker studeren, maar kom terug. Daar heb je al iets. Waar gaan ze straks wonen? De coronaperikelen, de belastingaffaires, waar een aantal zaken De Haag zegt van ja, maar dit gaan we dus, dit gedeelte gaan we ten uitvoeren bij de gemeentes. De jeugdzorg, waar enorme problemen zijn. Dit gaan we dus, maar een gedeelte gaat de gemeentes uitvoeren. Er gaat nogal wat over de schutting bij de gemeente. U mag het gaan uitvoeren. En daar wil ik dan een beetje mee afsluiten. Is dan niet des te meer een reden dat mensen gericht informeren en gaan stemmen? Want de generatie die nu gekozen wordt, bepaalt toch mede het beleid wat we over meerdere collegejaren uitsmeren. Ja. We lossen dat woningprobleem. Ik denk niet dat we het in 4 jaar oplossen. Nee, dat kunnen we niet in een korte tijd oplossen. Ja. En daarom is het ook juist zo belangrijk dat die kiezer zich echt verdiept in de partijprogramma's. Die zijn allemaal op internet te vinden. Wat vind ik? En laat ik eens de websites eens bekijken van die partijen die meedoen. Om je daar echt in te verdiepen. Ja. En te kijken van nou, wat is dan vanuit mijn perspectief de beste partij waar ik me dan bij thuis voel. Ligt ook een verantwoordelijkheid bij die lijsttrekkers. Hè? Want je wilt stem halen en dat spel gaat de wagen straks op. Dus probeer met snel scoren zoveel mogelijk stemmen bijna te halen. Maar iets beloven waarvan je eigenlijk al weet. Want er zullen waarschijnlijk nog een aantal dossiers liggen. Als daar een nieuw college zit, zegt de kiezer heeft gesproken en dat zijn onze programma's, we gaan dat uitvoeren. Wat wettelijk al geregeld en vast ligt. Ja. Misschien helemaal niet te realiseren is. Nee. Moeten mensen zich daar ook even in verdiepen? Dat hoop ik wel. Hè. Kijk, er is natuurlijk een hoeveelheid aan onderwerpen wat een gemeente op zijn bord heeft. En als het goed is, hebben die politieke partijen dat ook in hun verkiezingsprogramma allemaal duidelijk verwoord. Ja. En de een zal dat misschien wat vager hebben omschreven dan de ander. Maar ik denk dat het heel belangrijk is dat je als kiezer ook verdiept in het programma. Want het programma, dat is de basis
waarmee zij in de raad verder gaan. Ja. Burgemeester, ik heb een schuin oog op ons studioklokje en we zitten al iets over de tijd heen. Nogmaals, we hadden waarschijnlijk nog heel lang kunnen doorkletsen. Dat doen wij dan straks, net zoals met het scheidenwethouders, misschien nog onder een kopje koffie. Ik hoop in ieder geval dat een beetje duidelijk is geworden dat in de gemeenteraad komen, in een college komen, niet alleen maar eens van gaan zitten, maar dat er zeker in deze tijd erg van belang is dat daar mensen komen die kundig zijn, heel veel wijsheid toegewenst, maar dat ook de kiezer echt dit beseft van het gaat niet alleen maar om er een paar poppetjes voor je. Ik had graag nog met u over geen nevenfunctie, maar bestuurlijke vertegenwoordiging gesproken. Misschien eens een keer een andere keer. Dan houden de kijkers dat in ieder geval te goed. Ik zou zeggen, veel succes met de komende verkiezingen. Dank u wel. En we geven altijd de gast graag het laatste woord. Is er nog in 1 of 2 zinnen iets waarvan hij zegt van nou, het ging om de raadsverkiezingen, dit wil ik de kiezer meegeven. Wat ik de kiezer zonder meer zou willen meegeven is, denk ook even na, hoe zijn de afgelopen jaren verlopen? Wat hebben de politieke partijen, ze zijn natuurlijk niet, er zijn een aantal nieuwe politieke partijen, maar die partijen die de afgelopen 4 jaar in de raad hebben gezeten, wat hebben die terugkijkend gepresteerd? Zou ik als kiezer toch even als beeld daarnaast zetten. En dan zou ik ook naar de toekomst kijken van, hoe zit hun verkiezingsprogramma in elkaar? Lees dat vooral even door, neem daar even de tijd voor. En breng dan zeker uw stem uit. Ga in ieder geval stemmen, want anders gaat uw stem verloren. En dat is in ieder geval zeker niet goed. En dan geeft dat ook u heeft maar 1 keer in de 4 jaar de kans om te gaan stemmen. Maak daar gebruik van, want het is een democratisch recht. Er zijn veel landen elders in de wereld waar deze mogelijkheid niet wordt geboden. In ons land is dat gelukkig wel het geval, dus maak daar ook gebruik van. Goed, we hopen dat die oproep goed overkomt. Burgemeester, hartelijk dank voor het gesprek en het feit dat u ook nog weer even tijd voor ons hebt willen maken. Het laatste woord was aan de gast. Mijn laatste woord is alleen het afscheid nemen van de kijker. Ja, dat was een beetje een bijzondere uitzending. In aanloop naar de verkiezingen van 16 maart voor de kijkers. In ieder geval van belang misschien dat op 28 februari aanstaande wordt een verkiezingsdebat georganiseerd door radio en televisie van RTV Scheldemond opgenomen en kort erop wordt het dus uitgezonden. Dus ook daar kunt u waarschijnlijk waar alle lijsttrekkers aan bod komen nog eens een keer uw voordeel mee doen. Ja, en ik zou zeggen van de tijd daar naartoe. Zoek toch ook een klein beetje naast al die programma's doorworstelen voor een klein beetje ontspanning. Je kunt bijvoorbeeld, burgemeester is een voorbeeld van, u kunt gaan fietsen. Ik hou het voor de rest gewoon nog op mijn leeftijd met walking, voetbal. Maar in ieder geval bedankt voor het kijken. En we kijken samen met de burgemeester en met jullie met spanning tegemoet naar de uitslagen. Eén ding kan ik nog wel zeggen, wat ik van het gesprek geleerd heb. Geen burgemeester en niet gaan fietsen.